Joet begint de rechtszaak in een duo van de Harkema met de bijnamen Bonnie en Clyde. De man en vrouw lutsen hier een spoor van geweld terug het land met berovings. Uiteindelijk waren ze in Duitsland oppakt. De rechtszaak in Assen wordt waarschijnlijk 5 dagen. Bij een ongeluk op de Morsewaaij in Ljouwert is van een morgen een 58-jarige man uit Stiens om het leven kwam. Om 8 uur heen kwamen op de dik een auto en een vrachtauto frontaal met elkaar in botsing. Hoe het ongeluk barrekoer wordt nog onderzocht. Alle dakken met asbest moeten in 2024 vervangen wezen. Dat zei het staatssecretaris Mansveld van Milieu. Ze is van de morgen op bezoek bij een melkveebedrijf in Nijbeets dat zijn asbestdak vervangen had door een dak met zonnepanelen. Er komt 75 miljoen euro beschikbaar voor het voortheljen van de dakken. In Skouborg de Harmonie in Ljouwert had van de morgen kwartier brand west. De brand begon in een technische rompte boven in het gebouw. Mijwerkers wisten het vuur zelfs rap te blussen. De brandwacht rukte maar machtig uit, maar hoegde alleen maar het gebouw te controleren. Joen en vannacht maatske buien, het wordt 1 of 2 graden boven nul, maar een hudde ontkreftige westenwind. Moorbewolking, maar ik zinnen en maatske buien, met kans op wierte sneeuw. Het wordt dan zo'n 6 graden en ik dan waait het hut uit het westen en het zuidwesten.